Oké, biggetjes, iets heel anders dan. Want vandaag las ik dit. Bijna elke week brandt ergens in Nederland een stal af. Dat is verschrikkelijk. Ik bedoel, ik heb elke week ook handbaltraining. Dat is ook heel erg, maar dat is in principe nog vrijwillig. Terwijl een stalbrand, daar hebben die dieren meestal niet om gevraagd. Hier, laatst nog. Een stal vol met geiten afgebrand. Bij een brand in Epe zijn zo'n 1000 geiten omgekomen. De boer werd wakker en zag de gevel in brand staan. Het is nog niet duidelijk hoe de brand kon ontstaan. Wauw, dit is zo gruwelijk. Er zijn gewoon 1100 geiten gestikt en verbrand. Een stalbrand is denk ik het allerstomste dat wij dieren aandoen. En stommer dan zo'n domme toeter om het hoofd van hondjes. Stommer dan toen we apen leerden roken. Stommer dan toen we katten lieten schrikken door komkommers achter ze te leggen... en dat ze dan denken dat het een slang is. Oké, dat was wel heel grappig. Maar stalbranden zijn echt het allerergst. Kijk, we hebben in Nederland nou eenmaal de bio-industrie. Is al niet zo fraai, daar kun je van alles van vinden, heb het later wel weer eens over. Maar zelfs als je geen enkel bezwaar hebt tegen de bio-industrie... dan snap je dat stalbranden wel echt afgrijselijk zijn. En zo zinloos, want je kunt die beesten na zo'n brand ook niet meer opeten. Hè? Sommige koeien geven nog een klein beetje crème brûlée, maar that's it! En het gaat maar door. Er zijn vorig jaar in Nederland meer dan 50.000 dieren omgekomen bij stalbranden. Waarom laten we dat nog steeds gebeuren? Ik vind als je dieren opsluit, dan ben je ook verantwoordelijk voor hun veiligheid. Maar we weten al heel lang dat stallen niet brandveilig zijn. En dat dit wordt vaak veroorzaakt door elektra. En we zien wel vaak dat de elektrische installatie daar wel de oorzaak van is. Jazeker. Jazeker. Flinke meterkast. Een groep voor verlichting, voor warmtelampen, zonnepanelen, luchtwassers, melkrobots. Toets 1 voor een glas melk. Toets 2 om gemolken te worden. Piep, piep. Kut, nee! Oh, best wel lekker. Nou, de oorzaak... Wat doe ik? De oorzaak is dus vaak de elektra, maar soms is het ook niet duidelijk. 40% van alle branden, ja, daar kunnen we gewoon de oorzaak niet meer achterhalen... omdat de verwoesting heel erg groot is. Bij 40% van de stalbranden is onduidelijk waar het door komt. Misschien kortsluiting, ontplofkippen, vepende biggen. Kan allemaal. Maar stallen vliegen niet alleen snel in de fik. Als er brand ontstaat, verspreidt het vuur zich ook nog eens heel snel. En dat heeft ermee te maken... Kijk, ik ben gek op dieren, maar ze zijn niet bepaald van het stofzuigen. Stof is explosief. En het is zo explosief dat je hebt maar een vonk nodig of ergens anders een brandje. En het trekt door het hele kanaal. En we staan hier eigenlijk om even te laten zien hoeveel stof er in zo'n stal staat. Hoeveel stof er in zo'n afzuiging zit. Dit is het resultaat van 6 jaar centrale afzuiging. Wauw. Flashbacks naar mijn studentenkamer. Ja. Wel een mooie tijd. En er is in zo'n stal is er nog wel meer licht onvlambaar spul. En wat is nou het linker van dit isolatiemateriaal dat in de hele schuur zit? Dat er geen redder meer aanvalt. Het valt ook op de grond, blijft doorbranden. En die kip is gewoon ook brandbaar. En die kip gaat door die stal heen rennen. En door die stal heen rent verspreid je het vuur als een lopend vuurtje. Ja, als een lopend vuurtje. Bak, bak, heb je het gehoord? Bak, bak, ik sta in de fik. Bak, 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 zeg het voort, bak. Maar goed, veel risico's dus. Elk jaar duizenden dieren die levend verbranden. 5 jaar geleden heeft de Onderzoeksraad voor de Veiligheid er al een rapport over geschreven. Veehouders doen niet genoeg hun best om stalbranden te voorkomen. Dat staat in een rapport van de Onderzoeksraad voor de Veiligheid. Ja, van de Onderzoeksraad voor de Veiligheid moest het veiliger. Ik moet wel zeggen, die komen ook niet vaak met een rapport van... oh, het mag wel iets minder veilig. Als je dat wil, dan moet je naar de Onderzoeksraad voor... kom op jongens, live a little. Maar de onderzoeksraad zei 5 jaar geleden dus al... dit gaat niet goed. Boeren doen onvoldoende tegen branden. En dan denk je, waarom fixen boeren dit niet? Voor hun is het toch ook niet leuk als hun dieren verbranden? Hier, vorig jaar was er een enorme brand bij boer John van Boer Zoekt Vrouw. 50.000 kippen dood. En dat vond hij ook wel een beetje erg. Je wordt geen boer om je dieren te verliezen, dus ergens doet het wel pijn. Ja, ergens doet het wel pijn. Maar waarom doen ze er dan niks aan? Nou, dat heeft hiermee te maken. Vrijwilligheid werkt niet. Want dan zal een ondernemer afwegen zijn kosten en baten. Zeg maar, wat is het risico en wat moet ik erin investeren? Ah, dat is het. Dus dat het ergens pijn doet, dat is hier. Kijk, hier zit mijn portemonnee. Maar het is financieel dus niet gunstig om je vee te beschermen tegen de verbrandingsdood. Hier, veel stallen hebben niet eens automatische sproeiers of andere systemen om de beesten te redden. Dat heeft een reden en die begint met een G. En dat is Gibraltar.
Alweer. Is er één probleem in deze kutwereld dat niet veroorzaakt wordt door Gibraltar? Oh, geld. Het is geld. Sorry, geld. En een brandverzekering is voor boeren dus goedkoper dan sprinklers. Dus boeren gaan dit probleem niet vrijwillig oplossen. En daarom heeft de regering 5 jaar geleden al gezegd... we gaan wetten maken, zodat in 2026 het aantal stalbranden is gehalveerd. Ja. Ja, fijn hè? Dat is heel fijn. We gaan nooit meer dood. Nou, dat denk ik ook weer niet. Nee. Maar... Oh. Sorry. Maar er zou bijvoorbeeld een verplichte jaarlijkse visuele keuring van de Electra komen. Een visuele keuring. Waarschijnlijk ging het vroeger alleen op de tast. Hè, zo. Dit is de meterkast, denk ik. Prima plan, dus verplichte keuring, maar dat is niet gebeurd. Die nieuwe wetten die zijn er niet gekomen. En dat terwijl we de laatste jaren alleen maar extreem capabele ministers van Landbouw hebben gehad. Zoals deze mevrouw. Stalbranden zijn verschrikkelijk. En daarom vind ik het belangrijk dat brandveiligheid van stallen goed in orde zijn. Ja, als de brandveiligheid maar goed in orde zijn. Dit was minister Femke Wiersma van de BBB. Die vond stalbranden zo verschrikkelijk dat ze er helemaal niks aan heeft gedaan. Behalve dat ze een onderzoeksbureau heeft laten beginnen met proefkeuringen. Wat is een proefkeuring? Komt u de Electra keuren? Nee. Wij komen kijken hoe het zou zijn als we de Electra zouden keuren. Had u dan eventueel een kopje koffie gewild? Indien ik hier daadwerkelijk was komen keuren, dan had ik wel een kopje koffie gelust in dat geval. Maar er is ook goed nieuws, want sinds een maand is er een nieuw kabinet. Minister Wiersma is weg. Yay! Wacht nou even. Wacht nou even. De nieuwe staatssecretaris die erover gaat, dat is een VVD'er. Oh. Ja, ja. Dit is hem, Silvio Erkens. Hij ziet eruit alsof hij zijn portemonnee op de juiste plek heeft, zeg maar. Dus even kijken, heeft hij op zijn eerste werkdag gezegd... ik ga nu persoonlijk al die meterkasten inspecteren. Ik eis sprinklers in elke stal. Ik ga BHV-cursussen geven aan varkens. En onder mijn bewind komt er nooit meer een stalbrand. Nee, dit was deze week. Een eerder gesteld doel om het aantal stalbranden per 2026 te halveren... lijkt niet te worden gehaald. Wel komt er nu een campagne. Een campagne... Echt waar, die was al gepland door minister Wiersma. Hier, kijk, voorkomstalbrand.nl. Op zich prima website, vol met tips over hoe je ze moet voorkomen. Adviezen uit de campagne zijn onder meer Electra goed controleren... voertuigen buiten parkeren en de stal stofvrij houden. Wat belangrijk is dat je het gewoon schoonhoudt. Ja. Kijk, je ziet daar al zeg maar wat spinraggen. Ja, goede tip. Spinrag weghalen. Ik zit wel te denken, hoe kom je bij dat dak? En de enige die erbij kan, dat is deze jongen. Maar ja, die laat weer heel veel spinrag achter, dus ja, daar kom je niet uit. En zo'n bewustwordingscampagne is leuk, maar het zijn tips. Dus het is allemaal niet verplicht. Er zijn nog steeds geen echte maatregelen. En dan kun je zeggen, ja, god, je kunt niet alles voorkomen. Hè? We hebben in Nederland zoveel dieren, er gaan er zo af en toe een paar duizend in de fik. Maar dat is onzin. Hè? We hebben in Nederland ook heel veel bejaarden en kinderen... en die sluiten we ook massaal op. Maar daar laten we er niet jaarlijks een paar duizend van verbranden. Dat we zeggen van, ja, dat hoort bij de industrie. Nee, tuurlijk niet. En daar hangen sprinklers, brandalarmen, er zijn nooduitgangen... maar in stallen dus nog steeds vaak niet. Hier, de staatssecretaris verwacht dat dit najaar... de gesprekken over verplichte keuringen op de Electra... met de sector van start kunnen gaan. Het schiet gewoon echt niet op. En daarom wil ik een kaarsje branden... voor alle dieren die de komende tijd onnodig... een gruwelijke verbrandingsdood gaan sterven. Zo. Wat? Shit. Hey. Niet rennen, kip! Domme sukkel, ga stilzitten! Niet zelf! Dus namens mezelf en alle andere dieren... geen campagnes, maar maatregelen.